neus achter u en eerlijk gezegd zie ik alleen uw cloaca. Over. Ja, dat is dit gedaan. Om naar het werk kijken, op 10 uur. En dan kijk ik onze richting uit. Over. Zwaan 3 en zwaan 1. Hoezo? 10 uur? Het is half 4 in de middag. Zwaan 11 en kieken 3. Dat is pilotentaal. Op 10 uur wil zeggen in de richting die de kleine wijze aanwijst als 10 uur is. Over. Dus zo'n beetje naar links. Ja, maar laat maar zitten. Durf terug tot man naar het werk kijken. Laat hem maar eens goed op u ruiken. Go, go, go! Goed, maar ofwel. Dat zijn ze dus, mijn hoofdrolspelers. De elf wilde zwanen. En omdat dit verhaal ook zo triestig is, heb ik er ook nog eens 3 glijdkousen bij gehaald. Martha, Bertha en Gusta. Zeg, nee, nee. Ik heb toch nog iets triestigs gezegd? We waren gewoon aan het oefenen. Ja, blijds. Losgooien, hè? Of Martha misschien. Oké, kunnen we dan nu beginnen? Momentje. Bedankt. Bergtoppen in het noorden en van de grote meren in het westen helemaal tot aan de wasdraad van Madame Vermeulen in het oosten. Niemand had ooit zo'n rijke koning gezien. Maar de koning zijn grootste rijkdom waren zijn lieve vrouw en zijn 12 kinderen. 11 zonen en een dochtertje. Het meisje heette Elisa. En de jongens, ja, dat waren er eigenlijk te veel om te onthouden. Maar er zat zeker een Peter bij. Of was het Jan? Ja, waarschijnlijk allebei. De broers speelden dolgraag met hun kleine zusje in die gigantische grote tuin. Het was een hecht, gelukkig gezin. Maar op een dag. Bertha. Bertha. Ja? Ja, te vroeg, hè? Oh, sorry. Op een dag sloeg het noodlot toe. Hun moeder werd ernstig ziek. En enkele weken later. Kinderen. Papa. Jullie mama, ze is. Wat? Wat is er gebeurd? Heb ik iets gemist? Oh, dat u toch op te blijven. Dat het beter zou zijn als de kinderen een nieuwe moeder kregen. Hij besliste om snel te hertrouwen.
met de alleenstaande buurvrouw van het kasteel achter de hoek. Maar die vrouw was helemaal niet de liefdevolle moeder die 12 kinderen nodig hebben. Nee, ze was gemeen. Vals. Egoïstisch. En bovendien. Betoverend mooi. Dat valt er toch nog mee? Ze was zo mooi dat de koning helemaal verblind was en niet zag hoe ze eigenlijk alleen op zijn geld uit was. Bovendien haatte ze kinderen. Ze vond ze te luid en te klein. De kinderen waren bang van haar, want ze las altijd boeken over zwarte magie en duivelse hekserij. Hé, dat is interessant. Hoe verander ik een zachte, lieve knuffelbeer in een bloeddorstige kinderzin? Ga het straks eens proberen, maar eerst wil ik een lekker kopje thee. Niet zoet genoeg. Waar zit dat katje van Elisa? Poes, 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 poes. Ah, daar zit je. Blijf mooi zo zitten, lief haarlandje. Tirlanti, tirlanto, tirlanta! En op, poesje, lief wettend zuiverklontje. Heerlijk. Waar zat ik? Hoofdstuk 5, kinderen. Eens even kijken. De 11 broers hadden een eigen voetbalploeg. En omdat zij het mooiste huis hadden, speelden ze altijd thuiswedstrijden. Elisa supporterde natuurlijk van op de eerste rij. Samen met haar vader, de koning. Op een dag maakten de 11 broers zich klaar voor een voetbalwedstrijd. En zoals steeds zongen ze voor de match hun strijdlied. Subtiel hakje naar Ivan. Wat gebeurt er daar? De scheidsrechter tracht tegen een bal. En Dixus kan zich vrijlopen en hij schiet een goal! Een goal! Een goal! Jawel, hoor, beste mensen. Na amper 32 seconden van de eerste helft staan de Broers voor met 1-0. Door een meesterlijke voorzet van de scheidsrechter, die tevens de koetsier is van de koning. Wat een toeval toch? Tijdens de rust stond het 14-0 voor de jonge prins. Vrolijk van zoveel goals trokken ze zich terug in hun kleedkamer. Maar de boze koningin stond hen op te wachten. Een goal. Hallo jongens, grijnsde ze boosaardig. Dat was een goede eerste helft. En ik hoop dat jullie er fantastisch van hebben genoten, want
Het was jullie laatste. Hoe bedoelt u? En toen sprak ze een toverspreuk uit, met allemaal lelijke woorden in het Latijn. Maximus, Winicus, Purinatica en Populatica Stinkius! En? Op slag veranderen de broers in grote, witte zwanen. En nu, maak het alsjeblieft wegkomen. Het land over de zee, ik wil jullie niet meer zien. Als ik in mijn eend nog één zwaan is, laat ik de zwanen los. Dood! Wild met een vleugel slaand, vlogen de 11 broers de kleedkamer uit, over het stadion. Het publiek juichte enthousiast. Ze dachten dat het een soort van stunt was om de mensen tijdens de pauze te vermaken. De 11 zwanen vlogen hals over kop over de muren van het stadion. Over de weg naar het kasteel, over de vijver, over de berg, over het dal, over Overijssel, over moeder Overste in haar overmaats overhemd. Ze vlogen en vlogen tot ze compleet uitgeput waren en neerstreken op een godsverlaten strand. Aan de koning vertelde zijn stiefmoeder dat de zonen waren weggelopen van huis. Iedereen was stom verbaasd. Ook Elisa kon het niet geloven. En ze besefte niet dat de gemene stiefmoeder ook voor haar iets had bekokstoofd. Stiefmama praatte erover met haar man, de koning. Sentimentke, we moeten het eens hebben over je liefste dochtertje Elisa. Elisa? Is er ook iets met Elisa? Maar nee, maar sinds dat haar broers zijn, we weggelopen van huis, loopt ze maar een beetje betutterd bij. Ja, ik ben er ook nog niet goed van. Hoe hebben die jongens ons dan nu kunnen aandoen? Ja, kinderen zijn nu eenmaal ondankbaar voor ze levensregels. Ja, maar om niet af te wijken over Elisa. Ja, wat ik had voor je voorgesteld was, wat zou er nu beter zijn als zware handenarbeid en liefst in de buitenlucht? Dus? Heb ik gevraagd aan een boerengezin of ze daar mag komen logeren. En ze hebben ja gezegd. Ja, dat is een goed idee. En voor 3 dagen, een week. Maar check moet ik het toch. 3 dagen, een week, ja. Dat helpt niet, hè? Nee, ze blijft daar tot ze 18 jaar is. Wat? Maar dat is onmogelijk. Dat wil ik helemaal niet. Had ik het niet gedacht? Wat gedacht? Je vertrouwt niet. Mijn eigen kleine lieve bloedzuigertje. Maar natuurlijk wel, maar... Maar wat? Niets. Oké, goed, dat is dan afgesproken. Ze gaat, ik laat meteen haar bagage pakken en morgen vertrekt ze. Dat had ze weer slim gespeeld. De koning, die nog steeds dacht dat zijn nieuwe vrouw het goed voor had met zijn kinderen, stemde dus toch in. Zo, dacht de stiefmoeder. Nu heb ik die rijke, stinkende koning helemaal voor mij. De stiefmoeder had Elisa naar een boerenfamilie laten brengen, waar ze een klein kamertje kreeg vlak boven de varkensstallen. De boerin zorgde zo goed voor Elisa als ze kon. Maar het was natuurlijk geen paleis. Hier wil je slapen, Elisa, op die strooizak. De jaren gingen voorbij. Elisa groeide en groeide. En toen Elisa 18 jaar ouder weer naar Rusland zat. Ja. Stil van volk. Ja, ja, koning. Dat zal ik wel vertellen. Moet ik het ook een beetje zijn? Nee. Alsjeblieft. Nee, het is nee. Mag je wel vast weten hoe dat leven van een boer is? Nee. Wat kan ik zeggen? Allee. Elke nacht ben ik hier om het dag in te gaan op een dag. En draai die iedereen wakker vullen. En een pot en een boerder in de dag van mijn schilderij. Die ring vond ik en ik moet nog een zijn voor de maatschappij. Tot zijn lange vloer van de rooi van de kant van de dag in de van de boer. Van kip en koeien heet ons hap en een hond en we lopen een klip van de thank you.
Zijn zin af te maken. Die dienaar heette Arnold. En hij kreeg de officiële titel van Terminator. Dat is een koninklijk woord voor afmaken. Arnold was nog nieuw in deze job. En moest nog oefenen. Van 's ochtends tot 's avonds moest de Terminator de koning zijn. Poepa vegen, neus sluiten. Nee, nee. Mijn zinnen afmaken. Als ik iets begin te zeggen. Daar uw mond op. Nee, dan mag jij. Waarom kom ik met zinnen? Dat zal ik maar niet. Nee, halve haren. Idioot? Inderdaad, dat hoor ik. Dank u. Ja. Ik heb het door, denk ik. Ja? Kom binnen! Onherkenbaar gemaakt door haar valse stiefmoeder, opende Elisa met bonzend hart de deur. De koning en zijn terminator Arnold keken haar verbaasd aan. Wie ben je, meisje? Met het plastic kleed en de spiegel, mijn moeder. Herken je me niet?
Nee. Je zei vroeger altijd dat ik zo lekker rook. Kom eens even bij dan. Bakkes! Wat? Wat eer? Achteruit. Achteruit? Nee, kijk dan toch naar me. U zei vroeger altijd dat mijn huid zo zacht was als vers geplukte abrikozen. Laat me eens doen. Maar nee. Je plakt helemaal. Allee, wat is je met zo'n ring? Sorry, meisje. Dat kan je niet? Laat me nu. Hoort wel. Ik heb geen tijd voor spaantjes. Ik speel niet meer vaak. Ik lach niet meer vaak. Toen ben ik eigenlijk niet zo leuk meer om hier te zijn. Zo zal mijn kinderen verdienen zijn. Maar ik wou ik dat allemaal zeggen? Inderdaad, u ging dat allemaal zeggen. Zal ik het meisje? Eruit laten zetten. Ja, ja. Doe dat maar. Wachters! Nee, wacht! Urs! Tja, wachters doen van alles. Maar we wachten meestal niet. Ze zetten Elisa meteen aan de deur. Helemaal over haar toeren liep ze het kasteel uit. Door de tuin, bos in. Ze liep en liep. Haar tranen liepen en liepen ook. Tot ze uitgeput neerviel aan een meertje in een open plek in het bos. Veel dikke, sappige vliegen gegeten.
Maar na wat ik vandaag heb gezien, verdwijnt dat allemaal in het niets. Een nimf, een vee, aan de oevers van mijn neertje. Ze trok haar kleren uit en dook het water in. Als een zeemeermin. Ah nee, als een meermeermin. Plons, plons. Maal elk dan. Dat is vreselijk. Ja, maar we doen het toch.
om het land van onze jeugd terug te zien. Het kasteel van vader, het graf van moeder. En het allerbelangrijkste, omdat we verder te zijn. Nou nee, om u terug te zien natuurlijk, Elisa. Ja, tot ook een beetje. Morgen vliegen we terug. Halverwege de zee is er een nacht waar we net met ons elf op kunnen staan. Met 12 als onze punk in trekken. Elisa, ga mee naar Tamboerijn. Dan zijn we het hele jaar samen. Meegaan? Ik kan toch niet vliegen? Kan je goed zwemmen? Oh ja, ik heb een net van 40 meter schoolslag. We dragen haar! We dragen haar! Ja, dat is het! Maar hoe juist? In een armband aan onze poten? Dat is veel te gevaarlijk. Ik ben aan het zoeken in de binnenkomen. Liever samen te ondergaan dan ver van elkaar te moeten leven. Akkoord, mannen! Ja, pas op, ik vind het toch wel. Akkoord, mannen! Ja, akkoord! Ja, hoe zeg je dat 2 kilo weeg? Maar waar vinden we een hangmat? Hangmatten! Hangmatten! En alle maten en modellen! Peterschoots, peterschoots, en alle kleuren, hè? Ja, maar pas op, zijn de laatste, hè? Hangmatten! Kijk, dat is nu mooi aan sprookjes. Alles kan. Alles. Het ene moment ben je op een verlaten strand en het volgende staat er een hangmat te verkopen omdat je dat nu toevallig nodig hebt voor een overtocht over de zee. De wolken werden dreigender en dreigender. De eerste druppels vielen en nog steeds was er geen eiland te bespeuren. De zon zag de genadeloos verder in zee. Voorbij vleeg en voorbij vliegende meeuw lag de onheilspellend. Elisa verstond niet wat ze zeiden, maar ze begreep wel wat er aan de hand was. Jongens, laat me vallen! Jullie hebben het wel zo mee. Laat me vallen en vlieg verder. Wat zegt onze zus? Dat ze haar bevallen. Ik wist dat ze zwanger was. En vandaar dat ze 2 kilo is bijgekomen. Ja, kom, we moeten voortmaken. Daar, een stukje, het eiland. Zie je het ook? Ja, maar de zon is onder. Mayday, mayday. Yeah.
gaan liggen en de zee was weer rustig. De zon stond helder aan de hemel en de prinselijke zwanenkaravaan vloog verder. Aan het einde van de dag... Ze landden tussen de duinen. Elisa was dood op. Van wat bladeren maakte ze een bedje en ze viel als een blok in slaap. In haar droom zag ze hoe ze de betovering van haar broers kon verbreken. Op een bankje zat een kleine, oude dwerg met een groot varken. Hallo, weet u hoe ik de betovering kan verbreken? Ja, misschien. Maar ik kan niet goed denken als mijn varken honger heeft. En wat eet een varken zoal? Waarom vraag je dat aan mij? Hij zit hier toch? Beste varkentje, wat eet je graag? Hij zegt niet veel, hè. Verlegen. Het probleem van alle varkens tegenwoordig. Daarom denken mensen dat varkens niet kunnen spreken. Hele straat pannenkoeken. Elisa droomde in haar droom een kip ei. Om een ei te leggen, ze droomde een windmolen met molenaar. Om een bloem aan te vragen en ze droomde een koe om te melken. Een pan, een kookfornuis, een stopcontact. Dan droomde ze nog een beetje boter bij. En ze begon pannenkoeken te bakken. Voilà, pannenkoeken. Zo. Kunt u me nu vertellen hoe ik de betovering kan verbreken? Betovering, betovering. Zie je niet dat mijn varken zich verslikt heeft in die stomme pannenkoeken van jou? Wie heeft er nou pannenkoeken aan een varken? Wie zei je zelf? Maak dat verwacht ik dieren wel. En de betovering? Hoe kan ik de betovering van mijn broers verbreken? Luister goed. Maak voor elk van uw broers een hemd van brandnetels. Ja? En dan mag geen woord meer spreken. Tot de aalhemden af zijn. Anders veranderen uw broers in zware meteen. Wat? De brandnetels vinden we alleen maar op het oude kerkhof. Hier zijn er al een paar. En maak dat gewoon goed. Nu, alle goed. Elisa kan de brandnetels aan. Het brandde vreselijk. Er werd meteen vuur rond. Van de pijn ontwaakte ze uit haar droom. Ze lag in een hutje op het zand, met de brandnetels uit haar droom in haar hand vastgeklemd. Haar broers waren ondertussen weer uitgevlogen. Zelf ging ze meteen aan het werk, zonder één geluidje te maken. Ze kon zelfs een geluid opschrikken toen ze plots dit hoorde. Het was de jonge koning van Tamboerijn, Boris de Schuchter. Hij was met 7 gezellig aan het jagen op de gazelle. Elisa schrok even, maar toen ze het vriendelijke gezicht van de knappe koning zag, was ze gerustgesteld. Ze begon zelfs een beetje te blozen. Boris de Schuchter, de monarch van Tamboerije, wist niet goed hoe je meisjes moest aan te brengen. Hij was niet getrouwd en vreselijk verlegen. Goeiedag, schoon meisje. Nee, schoon weer. Ben je op mee? Op vakantie. Ja? Nee. Op vakantie? Kom, spring op mee. Op mijn paard. Dan neem ik je mee naar mijn paleis. Paleis. Ik ben koning. Een beetje. We moeten eerst over de bellen. De bergen rijden. En dan zijn we erover. Over de bergen. En dan in mijn paleis. Paleis. Ja. Elisa wilde liever op het strand blijven en aan haar hemden voortwerken. Maar de koning keek nog eens diep in haar ogen. Elisa en Boris spraken niet, maar ze dachten wel. Hoe kreeg ik haar uitgelegd dat ze het mooiste meisje is dat ik ooit gezien heb? Hoe kreeg ik hem uitgelegd dat ik wel mee wil, maar dat ik niet mag spreken? En dat ik nu altijd over mijn oren verliefd ben. En dat ik eerst aan mijn broers moet denken en dat ik hem pas daarna beter kan leren kennen. En dat ik met haar wil trouwen en van haar mijn koningin wil maken. Omdat hij er wel ongelooflijk schattig uitziet. Een van de jagers die geen last had van verliefdheid nam het woord. Kom meisje, neem je spullen uit en breng naar een veel beter plaats om te overnachten. Elisa pakte meteen de eerste twee liefhebbers, de
rest van de brandnetels ontstopt is in haar knopzak. Ze ging bij de jager op, want de koning zou waarschijnlijk van zijn paard vallen van zenuwen als op hem zou komen zitten. Naavond.
kasteel uit. Na een half uurtje stappen kwam ze bij de oude ijzeren poort van het kerkhof. Het werd net. Het werd net. Nee. 12 uur. Het uur waarop de spoken ontwaken. Amai, ik heb slecht geslapen. Steek het niet open, Aike. Eindelijk, Bertus. Heb je mijn been gezien? Gisteren had ik het nog. Been? Weer al? Ja. Hé, maar kijk daar eens. We hebben een hoog bezoek. Een meisje. En ze leeft nog. Heb jij mijn been net niet gezien? Zeg Damian, het is wel een mooi meisje. Ja, ik vind ze maar fel over been. Ja, ze heeft tenminste nog fel. Ja. Heb jij mooie blauwe ogen al gezien? Ik had bruin vroeger. Ik weet niet meer welke kleur ogen ik had. Ik vergeet zoveel de laatste tijd. Ik heb echt een gat in mijn kop. Ik heb 3. Jullie hebben tenminste nog een kop. Elisa liep bang door zonder iets te zeggen, want zelfs tegen spoken mocht ze niet praten. Even begon ze brandnetels te plukken. Ze moest vreselijk veel moeite doen om het niet uit te schreeuwen van de pijn. De spoken zagen hoe moedig Elisa was en begrepen dat hier meer aan de gang was. Hey meisje, als je ons vertelt wat er is, kunnen we je misschien helpen. Elisa keek even naar de spook, alsof ze zeggen: niemand kan me helpen. En ze ziet verder. Jongens, laten we dat meisje helpen met plukken. Kom. Nee, ik kreeg daar zo uw handen van. Of een hand. Oké, ik pluk mee. Auw, dat prikt. Enthousiast honden de spoken mee netels te plukken. Na een half uurtje had Elisa er zoveel bij in dat ze bijna niet meer kon dragen. Ze keek de spoken dankbaar aan en overdrukken. Een meisje, je gaat nu toch niet vertrekken? Je blijft voor de 5 zeker. 5? Dacht Elisa. Hier op een kerkhof? Ze keek de spook verbaasd aan. Hé, het is niet omdat we op een kerkhof onder grafsteen liggen. En een paar onderdelen missen en aan het rotten zijn. Dat we doodzaai zijn, hè? Hold it!
is dat voor de man gesproken heel erg hard. Maar zoals ik in de stemming op feest en dus muizen stiltjes van onder. Ze had genoeg netels om het lichaam stuk te vechten. Ik hoop dat de koning het nog even met me uithoudt. Dacht ze, want eigenlijk gezelschap ben je niet als je nooit iets zegt. Ja, ja, Elisa had het goed te pakken van die knappe jonge koning. Ja, lap, daar heeft ze het al in. Ze heeft het te pakken, hè. Oh. En voor je het weet, heb je een broodje te voeren. Ik kan daar toch zo ziek van zijn, hè. Het goed te pakken. Ze was verliefd natuurlijk. Dat is zo schoon. Dat is zo mooi pakken. Ja, maar wat is? Nu heb ik een vallenje. Elisa sloot met haar stapelbrandnetels voor bij de poortwachter. David. Het kasteel in. De trap op naar haar kamer. Ze had niet in de gaten dat de bisschop haar had gadegeslagen van achter een grote zuil. Had ik niet gedacht, stiller met dat orgel. Ik wil dat het hoort. Ze brandnetels gaan plukken midden in de nacht. Maar van waar zouden die brandnetels komen? Ik moet en zal het weten komen. De volgende keer volg ik haar. De volgende ochtend werd Elisa gewekt. Dag meisje, naakt geslapen? Goed geslapen. Het is maar een vraag, maar het zal wel niet. Of misschien toch. Heb je zin om te kijken? De vlekken. Je toch? Hij wilde Elisa uitnodigen om te picknicken. Je weet wel, met een deken en zo, en mieren. Nee, geen mieren. Maar Elisa had het al lang begrepen. Ze knikte met haar hoofd en glimlachte zo lief dat koning Boris tegen de deur liep. Ah! Oh. Zes dienaren hadden een prachtige tafel gedekt met het mooiste zilverwerk, vlak aan de oever van het meertje. Boris was in de wolken en Elisa vergat ook even al haar zorgen. Ze genoot van het leuke gezelschap. En vuurde helemaal op toen ze hoog over het eind opeens 11 zwanen zag strippelen. Elisa wuifde naar haar broers. Boris dacht bij zichzelf. Ze wuift naar zwaan. Misschien een traditie uit haar land. Ik moet tonen dat ik respect heb voor haar tradities. Ik ga ook weer doen. Hey mannen, wuif ook eens naar de zwanen. Zwaan 1 aan de kader, daar is ons zusje. Maar wat zitten die mafketels nu te wuiven naar ons? Over. Zwaan 2 en zwaan 1 zullen hetzelfde zwanenpoep lossen. Over. Negatief. Ik wil ons zusje niet raken. Over. Oh, spijtig. Ik moet zo dringend. Over. Dus we ze straks volgen. We moeten weten waar deze verblijft. Over. Copy. Koning Boris keek met fonkelende ogen naar Elisa. Zeg, vertel me. Majesteit. Wil je eens zeggen tegen het meisje dat ik dolgelukkig ben dat ze mee is komen picknicken? Ik begin er zelf niet meer aan. Meisje, ik ben echt dolgelukkig dat je mee bent komen picknicken. Hé, jij niet. Ik ben blij. Jij niet. Kom, geef mij liever de zwanenpatty niet aan. Zwanenpatty? Dat stond haar broers ook te wachten als ze de betovering niet kon opheffen. Elisa brak in paniek uit. Die hemden moesten af. Tot grote verbazing van de knappe koning sprong ze plots op, liep helemaal terug naar het kasteel, sloot zich op en kwam niet meer naar buiten. Die arme Boris wist niet wat hij verkeerd had gedaan. Wat heb ik nu gezegd? Geef de zwanenpatty eens aan. Wat is er daar nu verkeerd aan? Ze met de patty een keer naar hier. Ja, dat is onbeleefd. Maar gewoon doorgeven. Elisa had inmiddels 9 hemden af. Nog 2. Maar daarvoor moest ze opnieuw naar het kerkhof. Om verse brandnetels te plukken. Op het kerkhof waren de spoken alweer aan het vuiven. Hé meisje, kom je niet mee dansen? Alikma, met je peniswieren op de dansvloer. Maar Elisa stevende recht op de brandnetels af. En begon een nieuwe voorraad te plukken. Ze was nog maar net klaar, of...
tantes komen plukken op het oude kerkhof en de spoken zijn haar beste maatjes. Sire, moest u nog meer weten? Ik vrees dat u gelijk gaat, We gaan eens kijken wanneer de brandzaak kan doorgaan. Morgen, nee, de voormiddag in de kietelstation en de namiddag altijd executies. En overmorgen 38, past dat voor u, Sire? Ja, ja. De spoken zagen hoe Elisa ketens meegevoerd werd door de soldaten. Rabat Damian, ze neemt dat sympathiek kind hier mee. Kom maar, kijk waar ze haar naartoe brengen. Ah, wacht. Eerst mijn oog zoeken. Wat? Het moet hier ergens liggen, ja, mijn oog zoeken. Ja. Ik heb het. Help eens. Ja, voilà, dat zit goed. Ga je nu mee? Zeker. Ik zal deze taak vervullen alsof mijn leven ervan afhangt. Allee, bij manier van spreken natuurlijk. Deze keer ging Elisa niet naar de mooiste kamer van het kasteel, maar naar de vochtigste kerker, onder de toren, tussen de ratten. Haar gedachten dwaalden af naar haar broers en naar de lieve, jonge koning, dat wie ze haar ware gevoelens niet kon vertellen. Te laat. We komen die morgen wel bevrijden. Zelfs nu
dan meteen weer aan het werk met de brandnetels. Ze had nog maar één dag en één nacht. Ze werd aan één stuk door tot de volgende nacht. En broers waren natuurlijk ook niet bij de pakken blijven zitten. Ze hadden een geweldig plan om Elisa te bevrijden. Ze gingen een tunnel graven. Kom aan mannen, sneller graven. Ik ben bang in donker. En ik ben bang van ratten. En ik ben bang van smalle gangen. Zeg, en ik ben bang dat er een keer een vuist op Bangerik zijn gezicht gaat terechtkomen, hé. Ondertussen, in de kerken, was de bewaker Elisa een beetje aan het pesten. Maske, zou je niet gaan slapen? Je moet wel fit zijn worden. Allee, fik eigenlijk, hé. Elisa bleef maar doorwerken en doorwerken. Ze moest nog twee handen afkijken. En haar broers waren ook ver van klaar. Want 200 meter verder en 5 meter dieper... Kom aan, mannen, sneller! Was dat een duivel die riep? Oei, we zitten te diep. Kom aan, doorgraven. Binnen 2 uur komt de zon op. Zo, de voorkant is af. Nu nog de bodem. Nog 40 meter. Nog 2 meter. Nog 1 mouw. En net op dat moment... Hallootjes! Elisa schrok zich rot. Naast haar stonden 2 spoken van het kerkhof. Wat is er nu? Je kijkt net alsof je spoken hebt gezien. Hoe kom je bevrijding? Ja. Sorry dat we een beetje aan de late kant zijn, maar er was een goede vuil op het kerkhof. Kom, ik moet naar die ruis zien te krijgen. Maar ja, hoe doe je dat, gevangenen bevrijden? Geen idee. Nog nooit gedaan. Misschien moet ik een keer vragen aan die bewaker daar. Ah ja, goed idee. Bewaker! Bewaker! Wat is dat kabaal? Goeiedag, ik wou vragen wat u misschien wil. Bewaker! Amai, dat ging gemakkelijk. Ze heeft de deur gewoon laten openstaan. Kom meisje, we zijn schappers. Elisa kramde haar netelhemden onder de arm en liep met de spoken mee de kerk uit. En, over schuppers gesproken, nog geen halve minuut later en nog geen halve meter dieper... We zijn er! Tada! Dag 1! Hé, waar is ze nou? Die is weg. Maar hoe is het nu mogelijk? Zeg, ik heb die tunnel toch voor niks gegraven. De broers waren te laat. Ze kropen uit de tunnel en liepen de gang in naar buiten. Op zoek naar hun zus. Ondertussen waren de spoken met Elisa het kasteel al uit. Griezelig, hè? Zo'n kasteel in het donker. Kom, we brengen haar veiligheid op het kerkhof. Net op dat moment kwamen de broers aangerend. Zagen spoken met Elisa. Kom Elisa, kom in met ons. We brengen je in veiligheid in het bos. Sorry mannen. Wij hebben haar bevrijd. En wij brengen haar in veiligheid op het kerkhof. Ela, rustig hé vriend. Of ik zal uw dijbenen in zo'n uw ribbenkast vlechten. En wie gaat u daarvoor meebrengen? Bertus. Misschien die 300 soldaten daar komen aangelopen met speren en zwaarden? Lap, daar had je het al. De bewaker had het hele leger van de stad op de been gebracht. De spoken, Elisa en de broers waren omsingeld. Er was geen ontsnappen aan. Misschien daarom dat de aanvoerder zei... Er is geen ontsnappen aan. Mannen, sla iedereen in de boeien. Ja, dat dachten ze maar. De spoken liepen gewoon dwars door de soldaten en door de muren van de stad terug naar het kerkhof. En omdat net de zon kwam, vlogen de prinsen weer als zwanen de lucht in. De monden van de soldaten vielen open. Ze brachten Elisa weer naar de kerk, want binnen een uur ging ze op de brandstapel. En de hemden? Hé, waar zijn die hemden gebleven? Oh nee, die hemden zijn blijven liggen. Veroordeeld tot de brandstapel. Als je niet verbrandt, ben je een heks. Zowel
ja, heb je het met mij gehad. Sire, wou je nog iets zeggen voor ze het vlammenpotje neemt? Meisje, heb je nog een laatste wens? Zeg dan toch iets. Lisa schudde van nee. De koning boog zijn hoofd. Alles was verloren. Elisa werd in een kooi door de straten van de stad gereden. De mensen stonden in dicht dromen langs de kanten van de weg. Ze scholden haar uit. Ze spuugden en ze gooiden met rotte tomaten en vuile sokken. De zwanen hadden van hoog in de lucht met dikke zwanentranen toegekeken. En ze besloten dat ze iets moesten doen. Dringend. Gasten, gasten, we moeten iets doen, hè. Kom, we moeten Elisa afschermen van die tomatensmeters. De elf zwanen dropen naar beneden en gingen rond gooien zitten met hun vleugels gespreid, zodat niemand Elisa nog kon zien. De jongere menigte verstomde. Iedereen werd stil. Dit was toverij. Dit had nog nooit iemand gezien. Met veel moeite slaagde de wachter erin de zwanen opzij te duwen en de kooi open te maken. Het was zover. De bisschop las gedoodvonnis voor. Elisa had niet lang mee te leven. In de naam van de kroon en het volk van Tamboerije wordt deze jonge heks veroordeeld tot de brandstapel. Ze is schuldig bevonden aan. Maar ondertussen, een straat verder, veegde de stadstraatveger het trottoir schoon. Wat een vuile boel. Tomaten, rotte eieren en hier een hele stapel brandnetelhemden. Ik zal mij er eens eentje aan doen. Ja, nee, daar sta ik niet mee. Peul, steek de toortsen aan. Al die brandnetelhemden, hoe komt dat hier? Die krijg ik niet allemaal op mijn karken. Ah, maar wacht, daar was verderop eens een brandstapel. Ik kan ze daar ineens mee opsmijten. Dat is een meevaller. Het zijn tenslotte brandnetels. We mogen al eens lachen ook, hè. De straatveger baant zich weg door de menigte. Naar de brandstapel. En naar Elisa. Pardon. Pardon. Ja, die moet zich haasten. Maar dat je een keer zich haast ook, hè. Allee, oh. Ah. Die komt nooit op. En hier een muntstuk van 20 cent. Maar die komt nooit op tijd. Excuseer. Pardon. Ja, het is voor het vuur, hè. Excuseer. Pardon. Excuseer. Peul, steek het vlammenbadje aan. Net voor de brandstapel werd aangestoken, gooide de brave straatveger het hele pak brandnetels op de houtstapel. Hupsakee, we zijn er vanaf. En zag Lisa haar kans. Ze rukte haar touwen los, greep de hemden en gooide ze één voor één over de zwanen. En opeens stonden daar 11 knappe, prinselijke mannen rondom de kooi. Broertjes! Elisa! Stel je de verbazing van de koning voor. Het meisje had 11 zwanen als broers en ze kon opeens praten. En nog sterker, ze heette... Elisa! Elisa? Haar broer Gabriel had het hemd gekregen met de ontbrekende mouw. Dus die behield zijn rechter vleugel. Oei, maar mijn arm broertje. Oh, heb je dit gezien? Oh, je is zo breed, ik word de beste keeper van Tamboerije. Ela, Ela, wat gebeurt er hier allemaal? Dat kan helemaal niet. Ze moet branden, de heks. En weet je wat? Al die magiërs mogen op de brandstapel. Zeg er niks van. Dat is onze zus Elisa. Dus niet zij, maar onze vaste stiefmoeder heeft ons betoverd. Laat de bisschop los.
We hebben hem volgende week nog nodig. Wat? Ja, want volgende week is er hier een huwelijk. Die gaan hij niet misdoen. Oh. Ibiza. Ja, niet geworden. Wil. Tura. Vraag op mijn ellebogen. Op mijn knieën. Of wij met ons en ringen en zo. Natuurlijk zat ik er wel niet mee trouwen. Ja!